Het bier is betocht door 2 studenten van het Noordwind College als studieopdracht. En het recept is eens heel simpel. Ja, hoe hebben we dit bier betocht? Gewoon beziekje. Je gooit wat ingrediënten bij elkaar die goed zijn voor bierbrouwen. En dan hoop je dat het een goed bier wordt. Ja. Maar dat smiet nevens de brouwer een heel lekker bierke op. Hij proot heel lekker. Hij is wat lekker fris. Het is een tarwebier. Het is een simmerbier. En je krijgt er geen af van. En dat valt de studenten eens wat af. Wij wonen les gewoon bier brouwen om het zelf op te drinken, omdat het wel lekker is. Maar het lijkt zo lekker te wijzen dat ik een cultureel hoofdstadbier werd van 2018. De eerste 1000 flesjes binnen al verzijn. Dan blijven er nog 2000 uur. En meer komen er net. Nou ja, ik ken het meer bottelen, want de 1000 liter dat het afvult is, dan hebben we 3000 flesjes. Dus mensen die het wat hebben willen, die moeten er heel snel bij wezen.